Dit is het huis van de familie Jansen uit Amerika, bij Horst. De pap van Piet Jansen, de huidige eigenaar, heeft het ooit gebouwd. De 80-jarige Piet is geboren in het huis, woont er al zijn ganse leven en wil er nooit meer weg. Ja, van 32 af, 12 januari, wie is nou 12 januari? Zo lang heb ik hier al gewoond. En zo lang is dit hier ook al, en ja, langer eigenlijk. Mijn vader heeft in 1924 gebouwd, dit huis. Hij heeft eerst in Horst gewoond, toen is hij hier komen wonen. Maar het was hier nog heel veel hei en zoiets. Hè. Een heel afgelegen streek, alles met peert. Het huis aan de Lorbaan lag vroeger op de hei, gans wiet weg van de boer en de wild. Alles moest met peert en wagen of met de fiets. En zelfs dat was lastig, want er waren bijna geen weg. Ja, en dat is nu is winters mee. Ik heb mij de fiets moeten dragen. Ze zijn gaan werken en toen zei een directeur tegen mij, hoe kon ik er nou door, zoiets. Die allemaal kort erbij wonen, die zitten niet, die zien er niet. Ja, ik heb de fiets ook wel een heel eind moeten dragen. Daar heb ik er helemaal mee voor uitgekozen. Weet je wat, zei hij, merk believe geen maar thuis. Zei hij, want ik vind het een heel prestatie. Dat ik kon ik dacht naar thuis blijven. En toen was het veel beter weer, toen kon ik eigenlijk wel door. Ja, maar ja, toen wilde ik wel dat geboete af, want dan had hier een kaarspoor. En dan kostte niks meer door met de fiets ook niet als je sneeuwt. Zo'n loog sneeuw, en wat kostte dat niks, hè? Dat is nu al anders. Met de auto bij ze zoeken in het dorp, Amerika. Piet en Mien gaan nooit weg uit het huis, huis. Daar zien er koeien en er schuip en ze vervelen zich nooit. Binnen het huis wil het leven zich af in de kamer, de woonkeuken. En daar staat het wat een beetje uit de toenveld in de eiboerderie. Een levensgrote flatscreen. Vond ik wel leuk. Ik vond het leuk zo gewoon. We waren weer een zorgen, een zuster van mij. En vond je dat hier een fijne televisie? Ja, je zag een televisie toen. En ik zag, dat is toch heel wat anders dan zo'n klein ding. Smalen. Ik zeg, en nu had het gezag in een grote televisie, je moet ook een grote camera hebben, anders zitten voor de kort bij. Dat is geen woord. Ik vond een schoon televisie, zo wil ik er ook wel in. Toen hij ze mee met Sinterklaas gegeven. Had ik zo'n oude sok gevonden er is. Ja, maar als je ze al ziet, dan moet het toch ook wat gespaard hebben, hè? Piet en Mien weten ook al wat er gebeurt met het huis als ze er niet meer zien. Dochter Annie, die altijd in de buurt is te vingen, wordt de volgende eigenaar van het pand aan de Lorbaan. Ach, ik denk een beetje sentimentele waarde. Ik ben ook hier geboren. Ik heb al niet de hele tijd hier gewoond, maar toch al het grootste gedeelte, meer als het grootste gedeelte van mijn leven. En je woont mooi vrij en mooi achteraf. Je komt alles doen en waar niemand geen last. En hen nog niks. Dus wat wil er nog fijner? Vrij.